staan in de Gouden Kerk en daar is een prachtige ijsbaan aangelegd. En dat is natuurlijk wel heel bijzonder, want dit is echt uniek in Nederland, is nog nooit eerder vertoond. Maar ja, als zo'n kerk zo lang leeg staat, is dit wel een zinvol gebeuren. En de kinderen zijn erg enthousiast erover, dus schaatsen maar! En hoe vind je het? Nou, we vinden het hartstikke leuk. Zeker ook voor al die kinderen en zo. Dat is fantastisch. En maar dat het in een kerk een ijsbaan ligt? Ja, dat is wel heel bijzonder. Hè? Dat, ja, zo'n mooie locatie als dit wordt goed gebruikt zo. En hoe vind je het hier schaatsen in een kerk? Ik vind het wel leuk hoor. Ik vind het alleen bizar dat het in een kerk is. Vind je dat bizar? Ja. Ja, maar weet je die... Ik heb het nog nooit eerder gezien. Nee, dit is de allereerste keer. Dat is nog nooit ergens gebeurd. Maar de kerk stond al heel lang leeg. Ja, dat is al wel een punt. En dat is alweer leuk aan een kerk. Daar kunnen dingen in. Ben je al een paar keer gevallen? Ja, een paar keer. En hoe is het nou met je knieën? Nou, ze doen niet heel veel pijn, maar ik voel ze wel. Heb je ook al schaats je ook als de ijsbaan weer op de markt is? Ja, meestal wel. Wat vind je het leukste, hier of op de markt? Ik denk hier. Hier is wel wat warmer. Hoe loopt het hier? Nou, het loopt wel lekker hoor. Het ziet er wel prima uit. Woensdagmiddag, best veel kinderen. Ja, leuk. En in het weekend? Het weekend, daar ben ik zelf niet zo heel veel bij geweest, dus daar kan ik eigenlijk niet zoveel over zeggen. Geen idee. Nou ja, het loopt wel goed. Ja hoor, ja. En hoe vind jij het, de ijsbaan in de kerk? Ja, het ziet er echt gaaf uit, vind ik. En ik vind het leuk om te doen.